doen. Dank u. Applaus. Want wat wij nou krijgt jaren is een heel liedstykje van het nieuwe koningsnummer en spelen terug Gerard Fiet. Gerard, welkom. Do wiest als docent bij muziekschool Open Strijen Belutsen. Du bist nou nog muzikaal leider van de Big Band. En Belutsen bij heel wat bijzonders voor Koningsdag 2026. Dat dit hier in Dokkum vierd worden zal. En speciaal voor deze gelegenheid had Open Strijen een theatraal muziekstuk van 6 minuten combineren litten. Door Teke Hettinga en Martijn Oostra. Een feestelijk koningsnummer dat alle leeftijden vanaf jouw hier om meidwaan kennen. En dat in het Koningsweekend en mogelijk, nou ja, het is nou duidelijk, ek op Koningsdag te jaren wezen zal. En met Gerard, wij praten verder over dit muzikale project en over hoe het muzikanten en jongens uit de regio hier om meidwaan kennen. Klopt. Gerard, Koningsdag 2026 wordt grut viert in Dokkum. Kist us meenemen in het idee efter dit koningsnummer. Wat voor muziekstuk is het? Het is een stuk van ongeveer 6 minuten. En wij proberen om in die 6 minuten duidelijk te maken dat muziek voor elke leeftijd geschikt is. Dus het bestaat uit 6 onderdelen en het begint met een wiegelied van Lietse band. Daarna komt er een lied voor band van de legerskwallen. Dan komt er een stuk voor band van de middelbare squallen. En het laatste nummer is echt iets voor iedereen. Dat wil zeggen van 16 tot 80. Daar maakt dus echt iedereen om meidwan. Dus als het jongst, dan kiest meidwan onder liederen, zeg maar zeggen. Als het een instrument speelt, bijvoorbeeld saxofoon of trompet of fluit of viool, dan kiest meidwan onder het laatste nummer. En het is gewoon een kwestie van, ja, het is natuurlijk een heel feestelijk weekend. Dus hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Dus we zijn nou bezig om mensen om te loeken die gewoon meid wil worden. Ja, en du bist als, nou ja, du wiest oud docent en nog steeds muzikaal leider van de Big Band. Ja. Bist dus nauw betrokken bij dit mooie project. Du kist natuurlijk ook protte meer vertellen over het nummer, want het is een theatraal stuk. Dat klopt, het is een theatraal stuk. Er wordt iets uitbeeld. Van de muzikanten die altijd gewoon zeggen van ja, ze moeten gewoon spelen kennen. Het is net een vreselijk moeilijk stuk, dus we hebben geprobeerd zo te schreeuwen dat eigenlijk iedereen die een beetje knap op een instrument uit de voeten kan, dat die maait van kan. En hoe de teksten bijvoorbeeld, ja, dat kan ik dan net zo vol hoe zeggen. Het is echt voor een groot gedeelte natuurlijk nog een verrassingsnummer. Maar het is wel van belang van ja, iedereen die kan maait van. Het is net vreselijk moeilijk. Dus als je denkt van, ik vind het leuk, want het gaat vooral om de beleving van de lol, machinaal muziek te maken. En dan zeker in St. Koningsweekend, maar een heleboel mensen, een heleboel publiek, ja, is dat gewoon een ervaring. Dit is mij van om de ervaring om in St. Rutte Club voor een heleboel mensen in een heel feestelijk weekend mee te doen. Ja, en had het noemen dan ook een beetje een koninklijk tintje? Nee, dat net echt. Oké. Het moet gewoon een oorsprekend nummer zijn. Het moet lekker klinken, het moet swingen. Het moet eigenlijk een beetje uitnodigen dat de mensen in een donsje bij wie ze spreken. Ja, en persoonlijk, wat maakt het persoonlijk voor jou zo leuk en zo mooi om dit project mee te werken? Nou, dat heeft twee kanten. Dus, want de opzet is echt, we hebben een soort basisband. Daar zit ik dan echt in, maar daar zit een piano in, een basisdrums, gewoon een basis. En daar kunnen de orenmuzikanten een oorjekje. Nou, om in die basisband te spelen, dat is gewoon hartstikke leuk. Want hij heeft hele goede collega's en dat stiert eigenlijk direct als een hoes. En verder is het natuurlijk zo voor mij persoonlijk van, ja, ik vind het gewoon heel leuk om deel uit te maken van dat grote feest. Ja. Want ik verwacht dat het een groot feest wordt. Dus dat vind ik persoonlijk heel erg leuk om daarom mee te doen. Alles wat feestelijk is, roep mij maar. Ja. En je krijgt natuurlijk aan een tak, een plak ta wezen. Ja. Daar maakt toen nog niks hoe zeggen. Nee. In verband natuurlijk ook met de veiligheid. Want daar komt natuurlijk ook heel wat bij Sandai in de veiligheid. Maar het ook garandeerd worden. Ja, maar dat is echt wel weer het leuke om dan al je mee te maken. Om te zien hoe zit dat in elkaar. Ik kan nou al wel zeggen, ja, de stad gaat op slot. Want hier zit boordevol mensen. En zeker langs de route is het natuurlijk een grote drukte. En om gewoon daar een onderdeel van te wezen. Om te zien hoe dat al je werkt. En natuurlijk ook eventjes om de koninklijke familie te zien. Dat is ook wel even leuk. Ja. Ja, dat is, ik zei ja, dat is een once in a lifetime experience. Waarschijnlijk komen ze de komende 40 jaar net weer in Dokkum. Nee. Dus no, maar erbij wezen. Ja, en
Meesten kunnen hun opjan om een mij te doen. Alle leeftijden vanaf jou hier binnen welkom. Ja. Stel, je hopen natuurlijk dat heel veel meesten zich opjouwen. Ja. Hoe gaat dat in zijn werk? Scannen je hem de meesten? Nee, we scannen ze net. Wat ik zo straks ook al zei, van we proberen het nummer net al te moeilijk te maken, zodat eigenlijk iedereen van mij kan in. We hopen op een heleboel mensen die mij doggen. En bij de opening van het Koningsweekend, dat is op vrijdag juni, speel je het nummer echt, dat is bij de officiële opening. Ja, dan is het een kwestie van, dan hebben we de ruimte, dus dan kunnen er echt een heleboel mensen mij doen. Ja. In het weekend zelf hebben we ook nog eens een keer een podium op de markt, dus dan kunnen er echt wel een heleboel mensen mij doen. We moeten nou even afwachten hoeveel mensen zich opjouwen, want op Koningsdag zelf, dus op de mandje, is de ruimte natuurlijk wel beperkt. Ja. Dus ik neem maar wat gek, stel dat er 400 mensen mij doen willen, die kunnen we op Koningsdag bij de route net kwijt. Dus maar dat moeten we nog afwachten en dan moet er een soort selectie komen van ja, waar wel, waar net. Nou, dat moeten we nog uitvinden. Eerst hopen we dat er zoveel mogelijk mensen zich opjouwen. Ja, snap ik. En je maar op inderdaad zo volle mogelijk meesken op. Kist meesken ik denk, ben ik meesken die ben ik daar wel goed genoeg voor. Wat kist u zeggen om ze toch hoe die streep te loeken? Ik zeg dan, het is net al te moeilijk. Dus de meesten die zullen het echt kennen. Ja. En ik denk zelf wel, de must het echt doen gewoon voor de ervaring. Het is gewoon hartstikke leuk om machinaal dat op te zetten. We hebben een aantal repetities in Dokkum en in Ternaat en in Holvert, zodat we op verschillende plekken de meesten een beetje voorbereiden kunnen. Ik ben er zelf ook belutsen, ik ga in Ternaat. De meesten die zich opjouwen, die help ik in Ternaat verder. Maar Sjoukje Hoekstra, een collega van mij, ter voorbereiding van. En wij zijn net super precies, er mag best wel een foute noot in zitten. Maar ik zeg ze altijd, als ze die foute noot dan maar heel gezellig en leuk speelt, dan vinden wij het al lang best. Als ze mij verven brengen, dan kan... Als ze maar plezier spelen, heel nog goed. Kind nooit fout in. Stel dat mensen dit nou sayet en denken, ik wil je bijwijzen. Waar kunnen ze meer informatie vinden? Nou, waarschijnlijk wel iedereen de bijwijzen. Ja. Dus dan kun je gaan naar www.opus3, maar in Koningsnummer. En dan kunnen ze alle informatie vinden, hoe de repeteerjoen, waar het is, wanneer. Ja, want het wordt sowieso natuurlijk op de vrijdag juni spelen, opening Koningsweekend, in het weekend zelf. Maar echt daarvoor nog wel eens een keer als een soort try-out, volgens mij in Holvert, in de inzet hebben we een voorspeelavond, wordt dat nummer echt dienen. Want we moeten echt wel een beetje een try-outje doen, om te weten van hoe rent alles. Ja, het is al heel duidelijk. We gaan een heel iets voorproefje krijgen. Dat wie al hartstikke mooi. Dank voor die komst naar de studio. En ik wens je natuurlijk een heel groot succes met dit prachtige project. Hartstikke bedankt. Ja. Dit lukken.